Drie jaar terug, jong. Hij had toen levensstolen nog. Toen die goed spelen. No. Waar was hij? Wat nou? En wanneer moet je kopen? Braas, moe. Dankie weer, nou kom jy by. Jy het reg aan die nou speel. Wie hebben chicken deal? Ayo. NX. Wie hebben chicken deal? Wie hebben chicken deal? Lippele. Is die lepel? Wie hebben chicken deal? Ons wij niet poten willen wie? Wie hebben chicken deal? MP, wie hebben chicken deal? Ha? Wie is het? Skeer kwaka. Je fix aan hem niet om slaan. Knap Jim, je knap al die negatieve goed in je leven. Say the word of the day. Ja, word of the day. Je knapt al die negatieve dingen in je leven.